2, 3. Ti, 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 tiriri. Ti, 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 tiriri. Het dokter, het donker. Tan, tarararam, tarararam. Dat is Wil is een mietje. Bill is een meisje en een mietje. En eenmaal stuk. Eenmaal zegt, en zeker van de beest. Wat een beest. Hey, hoe schreef dat eigenlijk wel de beest? Ik had dat op mijn net toch gezet, maar ik weet niet of dat is geschreven. Kun je haar daar het feit dat verkeerd is? L-L-A-B E-E. E-E-S. Alles waar, alles? Nee. Oh shit. Shit. Ah, zeg het niet, zeg het niet. Tokyo Hotel. Beelstek! Nee. Wauw. Allee. Een ander stukje, een ander stukje.